Zou het volgende Russische paar, Vera Bazarova en Yuri Larionov. En kennen we al langer. In 2010 zagen we ze voor het eerst op het hoogste niveau. We werden toen gelijk 11e in Vancouver. In Sochi reikten we tot de 6e plaats. Ze wonnen titels op Europees niveau, maar nog nooit op een WK. Starten met een drievoudige toloop. En meestal gaat het bij haar mis. En ook vandaag weer. Dan de dubbelaksel. Ze springen ver uit elkaar. Daar de tweede. Niet helemaal synchroon. Wow, geworpen drievoudige loods. Dat was een monster. Heel hoog. Voorwaarts, binnenwaarts, dode spiraal. De drievoudige twistlift, die was keurig opgevangen. Oei, daar een probleem. Deze lift gaat gelukkig beter. Moeilijke positie daar in die pair combination spin.
de paar pirouetten waarmee zij deze kuur afsluiten. Vera Bazarova en Yuri Larionov. Op het thema de Polowetse dansen van Nikolai Borodin. Nou, ze kijkt niet blij. Dat is een understatement volgens mij nog. Ja, en het is het veld zit daar, naar zou maar zeggen, nou net boven die middenmoot, vrij dicht op elkaar. Na de korte kuur. Vrij dicht achter en zitten Antipova en Marcel Ratsen. Nou ja, die hebben ook wel wat fouten gemaakt. Maar James Cypress en Berton Hotarek hebben goed geschaatst. We zien al dat er wat verschuivingen zijn. Ja, een aantal toch, keren 119 punten gescoord zien worden voor de vrije kuur. Toch is dit wel een goed paar, ook met de hoge levels op de paren elementen vooral. Maar goed, één lift zag er niet zo goed uit. En de solosprong, de triple toe-loop, die ging bij haar niet. Maar die gaat bij haar eigenlijk nooit, dus is ook niet zo bijzonder. Hier zien we die geworpen drievoudige flip. Die was prima. Voorwaarts, binnenwaarts, dode spiraal. Mooie arched positie van haar. Dus dat die het bovenlichaam in een boog boven het ijs zweeft. De reverse lasso, daar ging het volgens mij even mis. Dat was een probleempje bij die landing. Daar duikelen ze bijna allebei ondersteboven. Dus dat moet in de min eindigen bij de jury. Dat is natuurlijk een vrij forse fout in de exit van die lift. Een stukje van de parenpirouette. En dat was het einde van de kuur van Bazarova Larionov. Ja, toch ondanks de fouten een degelijk optreden. Maar ook niet wereldschokkend. Daarin ook bij Nina Moser. Ja, sinds afgelopen lente. Ik heb toch niet het idee dat, dat Nina Moser echt het vuur in ze heeft aangebakkerd. Nee. Nog niet in ieder geval. Ze zijn altijd degelijk. Ja, je moet het eerst maar een beetje aankijken. Het laatste stukje, dat mist nog. Bij hen, het stukje wat hun trainingsgenootjes Volozhar-Trank of wel hebben. Ze waren natuurlijk al een half seizoen bezig. En om dan echt alles aan te pakken en te veranderen, dat is ook niet een goede tactiek. Dat heeft Nina Moser dus ook niet gedaan. Zij zal ongetwijfeld op gaan bouwen na dit seizoen. En dat is dus voor hen nu af.